De aanslagen in Parijs en de terreurdreiging in België leken even voor wat eensgezindheid te zorgen tussen meerderheid en oppositie. Even maar, want de afgelopen week kwam dan toch kritiek opborrelen. Over de communicatie van de regering, over de imagoschade die ons land oploopt, over zaken doen met Saoedi-Arabië. Voer voor een debat met enkele Kamerleden uit de Commissie Buitenlandse Betrekkingen. Welkom bij Actua TV. Dag dames en heren, ik praat met Peter Derover van de N-VA en aan de andere kant van de tafel vanuit de oppositie Wouter de Vriend van Groen en Dirk van der Malen van de SPA. Heren, welkom in deze studio. Ik wil eerst eens terugkeren naar begin dit jaar. In de loop van de maand januari sterft de koning van Saoedi-Arabië en gaat onze koning, koning Philip, eer betuigen aan die man ter plekke in Riyadh. Nu de kritiek die er toen was vanuit de oppositie. Die kritiek van toen doet me heel sterk denken aan de geluiden die we vandaag horen bij diezelfde partijen, onder meer bij Groen. Klopt dat, Wouter de Vriend? Ja, het is inderdaad zo. Onze kritiek is natuurlijk niet nieuw. Hè. Wij zijn consequent daarin. We hebben in het verleden altijd de mensenrechten situatie aangekaart. Trouwens, alle partijen hebben dat gedaan, ook meerderheidspartijen. Er zijn acties geweest van Amnesty International in Brussel aan de ambassade. Als het dan bijvoorbeeld gaat over die straf voor de blogger, Raif Badawi. 10 jaar cel en 1000 stokslagen. En inderdaad, in zo'n omstandigheid vinden we het eigenlijk niet gepast dat een koninklijke missie georganiseerd wordt naar een dergelijk land. Dat is te veel eerbetuiging. Ik vind in internationale politiek en in diplomatie moet je realistisch zijn, maar je moet toch ook weten waar, aan welk land je eer betuigt en welk signaal, welk kritisch signaal soms eerder gepast is. En in het geval van Saoedi-Arabië lijkt het mij duidelijk dat een kritische diplomatie beter op zijn plaats is dan de diplomatie die wij vandaag met ons land voeren. Ja. Dirk van der Malen, de context was ook vergelijkbaar. Hè? De aanslagen op het satirische weekblad Charlie Hebdo waren eigenlijk net gebeurd op het moment dat die begrafenis plaatsvindt. En jullie hadden ook toen diezelfde kritiek. Wij hadden diezelfde kritiek. Naast de mensenrechten hadden we het ook al over, ik zou zeggen, de groeiende kritiek die op Saoedi-Arabië kwam als financier en als ondersteuner van de radicale islamistische groeperingen, zowel in Syrië, de opkomst van IS, laat ons niet vergeten, is in 2013 begonnen, in 2014 volledig doorgebroken. Ja, in dat verband, uw partijgenoot Jamila Idrissi roept op om de erfpachtovereenkomst tussen België en Saoedi-Arabië met betrekking tot de grote moskee in Brussel, om die erfpachtovereenkomst te herzien. Een goed idee? Ik denk dat een heel goed idee. Het feit dat wij in België bijvoorbeeld veel meer Syrië-strijders hebben dan in andere landen, heeft te maken met een soort van fundament dat in onze moslimsamenleving in België is gelegd door die radicale islam, het wahhabisme, het salafisme. En die zijn actief in die grote moskee? Die zijn de opleiding van de imams gebeurt vandaar. En dit zouden we, zoals Jamila Idrissi voorstelt, we zouden beter dat het karakter ervan veranderen in plaats van het een centrum te maken waar men de radicale islamistische stromingen promoot, zouden we daar beter proberen iets van te maken dat een soort van moderne Europese islam in België invoert. Ja, en een signaal geeft tegelijkertijd naar Saoedi-Arabië. Ja, Peter Derover, zaken doen met Saoedi-Arabië doen of niet? Ik moet toch opmerken dat ik heel blij ben met het voortschrijdend inzicht ter linkerzijde. Wij weten dat jarenlang het probleem van de radicalisering bij bepaalde moslims gebagatelliseerd is, opzij geschoven is, nooit onderdeel geweest is van een beleid. Deze regering gaat daar eindelijk een beleid over voeren, het screenen van Het voorstel komt wel van Idrissi, hè, die niet in het... Idrissi had dat voorstel beter vorig jaar gedaan, of twee jaar geleden toen... Vorig jaar niet, enkele jaar geleden toen de SPA aan de meerderheid zat. Maar bon, altijd welkom, zou ik zeggen, wat dat betreft, bij degenen die daar een wat realistischere visie op hebben. Dus ik ben erg blij met dat voorschrijvend inzicht. Over die mensenrechten toestand, Wouter heeft het gezegd, bestaat geen discussie. Dus ik zou toch echt, en soms is het de voorbije dagen de indruk gewekt, dat de ene voor de mensenrechten zou zijn en de andere dat zou bagatelliseren. Dat is absoluut niet het geval. De vraag is op welke manier je daarmee omspringt en welke de andere onderdelen zijn van een relatie met een land of met mensen uit een land. In het geval van investeringen en economische betrekkingen, zit je daar
met, het is niet alleen met Saoedi-Arabië dat dat probleem zich stelt. Wat is de verhouding en wat is het gewicht van mensenrechten ten opzichte van internationale handel? In de wereld, spijtig genoeg, landen als China, landen als Indië, Rusland, noem maar op, daar loopt ook behoorlijk wat mis op het vlak van mensenrechten. Het is natuurlijk niet zo'n sterk idee om te zeggen, we gaan de handel met al die landen stopzetten. Ja, maar je moet ze wel, en dat is een verschil met bijvoorbeeld handel drijven met Luxemburg of Zwitserland, als je met een land met zo'n slechte mensenrechten record als Saudi-Arabië handel drijft, dan moet je daar bijzondere screeningstechnieken op toepassen. Dan moet je veel meer opletten in dat geval dan bij andere landen. En moet je dat veel nauwlettender behandelen. Dat spreekt voor zich. Maar een zwart-wit verhaal, ja of nee, willen wij er niet van maken. Nee. Maar goed, ik wil toch nog eens terugkeren naar dat overlijden van, van die koning in Saudi-Arabië. Koning Filip gaat daar dan naartoe. Uh-huh. Die is dan toch gedekt door de regering, waar uw partij deel van uitmaakt. Die is gedekt door de regering. Ik zal u geen geheim vertellen als ik zeg dat dat nu niet meteen het punt is waar N-VA geweldig voor stond te jubelen. Maar goed, je probeert een koerswijziging altijd met de nodige graden door te voeren. Hij is daar geweest binnen een diplomatieke context. Ik zou het echt niet spijtig gevonden hebben als de koning toen op die begrafenis niet aanwezig was geweest. Maar het was niet de moeite waard om er al over te schoppen. Het was niet de moeite waard om in de regering, laten we zeggen, de cohesie te doorbreken. Het zou ook eerder een symbolische daad geweest zijn. Ja. Maar het zou wel een symbolische daad geweest zijn zonder, hoe moet ik zeggen, zonder nadelige gevolgen. Dus het had best wel gemogen, wat mij betreft. Ja. Nu, ik hoor u zeggen, ik wil toch pleiten voor een zekere behoedzaamheid. Hè, want er zijn ook andere landen waar we handel mee drijven. En dan moeten we toch elke keer in overweging nemen, de economische belangen. Is uw standpunt geïnspireerd door de aangekondigde investering in de Antwerpse haven van een afvalrecyclagebedrijf? Een investering meer dan 3 miljard euro, 900 jobs enzovoort. Altijd fijn natuurlijk voor een stad waar, ja, waar uw partij de burgemeester levert. Hè? Ook wat dat betreft denk ik dat iedereen 700 tot 900 jobs fijn zal vinden. We zitten, er zijn 700 tot 900 mensen die hopelijk daar hun brood gaan kunnen verdienen. Dat is dus op zich een sterk argument om dat welwillend te bekijken. Er is ook nog in de pers gisteren terecht opgemerkt. Stel je voor dat we daar zeggen, doen we niet. Abu Talib, de burgemeester van Rotterdam, zit momenteel in Saudi-Arabië. Ik denk dat hij zeer snel in Rotterdam die investering zou verwelkomen. Dus je kan daar geen cavalier suil in spelen, want dan beschadig je alleen jezelf. Maar als je in dat soort projecten gaat stappen of daar ruimte voor biedt, dan, ik herhaal het, dan moet je daar wel een bijzondere screening doen. Wat in dit geval bijvoorbeeld gebeurd is, omdat er op een bepaald ogenblik de indruk is gewekt dat daar Al-Qaeda-verbonden figuren in zaten. Ja, dan moet je dus toch een lampje laten aangaan en dan moet je dus... Dus hoor ik u nu zeggen, de screening is gebeurd, de betwiste investeerder is er niet meer bij betrokken. Die screening alles gebeurd kan verlopen zoals gepland. Dus we spreken op dit ogenblik nog over een proefproject. Wanneer dat opgestart wordt, dan zal dat blijven gevolgd worden. En dan moet je inderdaad zien of er niet over een rode lijn gegaan wordt. Ja, ik wil toch de oppositie laten reageren. Ja, die economische belangen toch wel elke keer afwegen. Er wordt hier verwezen naar andere landen, Rusland onder meer, bijvoorbeeld China, waar we wel handel mee drijven. Ja, toch niet het kind met het badwater weggooien? Ja, het blijkt duidelijk uit de tussenkomst van Peter de Rover. Saudi-Arabië wordt met fluwelen handschoen aangepakt. Hè. Men maakt geen enkel probleem van een koninklijk bezoek aan Saudi-Arabië. Men zegt dan van ja, ik vind het jammer, maar goed, er was niks aan te doen. De vraag dringt zich op, waar blijft dan die kracht van de veranderingen? Ging de N-VA het niet beter doen in de regering? Maar we zien in zaken buitenlands beleid dat de lijn die die Reinders als het ware, dat conservatieve, voorzichtige buitenlands beleid eigenlijk gewoon verder getrokken wordt. En na Parijs zouden de geesten toch moeten gerijpt zijn. Dit is geen verhaal meer alleen van mensenrechten. Versta me niet verkeerd, wij vinden een mensenrechten situatie die slecht is, moeten we aanpakken. We moeten realistische signalen geven, een nieuw evenwicht zoeken, dat gebeurt niet. Want na Parijs, de aanslagen, denk ik dat we er zelf alle baat bij hebben. Het gaat om ons eigen belang, het gaat om onze eigen veiligheid, om die relatie met Saudi-Arabië te herzien. Want Saudi-Arabië is een land dat het moslim-extremisme financiert. Niet alleen
bij ons in onze moskeeën, hè, waar zeer radicale, giftige ideeën verspreid worden. En we zitten al met een aantal uitdagingen op het vlak van integratie. Ik denk dat we dat ook moeten blootleggen. Dat is ook een taak van uw regering. Hè. Wij kunnen maar de suggesties aanreiken. We hebben dat trouwens al altijd gezegd. Maar onze veiligheid, ook dat speelt natuurlijk. Hè. De moslimterreur waartegen wij ons zo verdedigen, met militairen op straat, wordt mee gevoed door Saudi-Arabië. Dat is een feit, dat is een gegeven. Ja. Moment. Gaat u eens in op de deal in Antwerpen. Zou u die nu stopzetten? Wel, men gaat er in elk geval nogal licht over, vind ik. Hè. Als men naar een investering gaat in Antwerpen, kijkt men lekke baarden toe op het aantal jobs. En dat is terecht, hè, want werkgelegenheid in ons land, hoe meer, hoe beter. Maar als je dan tegelijk ziet dat uit Amerikaanse inlichtingen blijkt dat een van die investeerders... Ik hoor Peter Drover zeggen dat hij er niet meer bij betrokken is. Volgens de Verenigde Staten is er een zeer nauwe affiliatie tussen een van die investeerders en Al-Qaeda. Al-Qaeda die inderdaad gesteund wordt, Al-Nusra nog altijd, hè, door kringen in Saudi-Arabië die zeer dicht bij het regime staan. Dus dat betekent toch dat je daar een probleem hebt. Wij zeggen, bevries alle handelsdeals met Saudi-Arabië, schort ze niet allemaal op, maar bevries ze en check ze, verifieer waar het geld precies terechtkomt, in welke kringen en of het dat geld niet gebruikt wordt om de terreur bij ons mee te voeden. Ik denk dat in de huidige omstandigheden een zeer logische vraag is. Ja, maar als het gebeurd is, goed, dan denk ik dat het toch goed is om het eens te doen. Nee, dan denk ik dat het goed is om dat eens te zien, want de Verenigde Staten vertellen wel een ander verhaal. Ondertussen verwelkom ik ook Tim van de Put van Open VLD, die hier is komen bijzitten. Ja, meneer van de Put, uw partij, ja, voorstander van de vrije markt natuurlijk. Hè. Wat zegt hij? Laat die investeerders maar komen in Antwerpen? Wel, wat betreft investeerders en ook buitenlandse handel vinden wij dat elk project moet gescreend worden op zijn economische haalbaarheid, maar ook hoe dat ze gefinancierd worden. En we zijn toch over het dossier Antwerpen bezig. Ons standpunt is daar duidelijk. Het is het havenbedrijf die de verantwoordelijkheid heeft om te beslissen, gaan we die investering aantrekken of niet. Is dat niet en, makkelijk? En volgens mijn bronnen, ik heb die vanmorgen nog gecheckt in Antwerpen, zijn daar geen banden tussen het bedrijf dat zal financieren en eventuele gelden die naar IS of Syrië zouden stromen. De oppositie maakt duiding van Amerikaanse bronnen en dergelijke. Ik denk dat het de raad van bestuur is waar iedereen aanwezig is, dat daarover moet oordelen. Dat is één zaak. Tweede is de mensenrechten. Wij veroordelen het schenden van de mensenrechten in Saoedi-Arabië. Ik denk dat elke democratische partij dat doet. Maar om dat nu te gebruiken om eenzijdig de handelsbetrekkingen zomaar te bevriezen en alles terug in vraag te gaan stellen, we mogen de handelsrelaties met onder andere Saoedi-Arabië niet gaan opblazen eenzijdig, omdat je dan niet meer aan tafel zit en omdat je dan ook geen hefboom hebt. Ik ga eens een hypothetisch voorbeeld geven. Stel, het is puur hypothese, ik weet het, maar stel dat een Belgisch bedrijf plots zaken kan gaan doen in Noord-Korea. Wat gaan we dan zeggen? Hetzelfde? We gaan de handelsrelaties, de businesskansen voor dat bedrijf niet hypothekeren, nee, omdat we Noord-Korea geen fijn regime vinden? Met Noord-Korea hebben we vandaag totaal geen betrekkingen. Natuurlijk. We hebben totaal geen relatie met Noord-Korea, dus de vergelijking die u maakt gaat eigenlijk niet op. Met Saudi-Arabië hebben we een historische band terug. Dat is toch geen reden om gewoon business as usual verder te doen naar Parijs? Het is geen business as usual. Maar we zijn ons wel begrepen eigenbelang om die zaak te onderzoeken. Meneer De Vriend, wat u zegt is eigenlijk de Vlaamse export, het grootste exportproduct van Vlaanderen naar Saudi-Arabië, dat is de hele farma-industrie. Laat ons dat gewoon stoppen en we gaan eens bekijken. Dat is wat u zegt. We gaan alles bevriezen, zegt u. U ziet het veel te zwart-wit. Diplomatie, economische diplomatie is een spectrum, is een evenwicht. Wij zeggen, gelet op de mensenrechten schending, maar ook de aanslagen in Parijs en de financiering door Saudi-Arabië. Wij zeggen, ga naar een nieuw evenwicht, zoek daar iets nieuws. Maar ik hoor geen nieuwe elementen van. Maar het zou dat evenwicht kunnen zijn? Na Parijs.
Het evenwicht is dat, zeker in zaken de wapenhandel, hè, dat we het voorbeeld moeten volgen van Zweden en Duitsland, die eenzijdig de wapenhandel met Saoedi-Arabië hebben opgezegd. Is nog altijd, vanuit de meerderheid hoor ik daar geen enkel signaal over. Een deel van die wapens belandt bij islamitische rebellengroeperingen in Syrië. De handelsdeals moeten gecheckt worden, geverifieerd, beter dan ooit. Ik hoor, zijn toch een aantal stappen die we moeten zetten. Ik hoor meneer De Vriend zeggen, screenen. Ik hoor u zeggen, dat doen we. Waarop ik dan, als ik het mag samenvatten, hoor zeggen, ja, en de Amerikanen hebben het gescreend en vertellen blijkbaar toch wel andere verhalen wat de link met Al-Qaeda betreft. En ik hoor een pleidooi voor een soort evenwicht. Kijk, de Amerikanen, u weet dat er veel Amerikanen zijn. Hè? Dus waar de oppositie voor pleit, is heel fijn. Dat is wat wij gedaan hebben. Ja? Dat is nauwlettend screenen. En als er signalen zijn, om daar ook extra aandacht aan te besteden. In het geval van die ene in Antwerpen. Dat betekent dus, dat is dan de kracht van verandering, in tegenstelling tot vroeger. Maar ik ben heel blij met opnieuw de evolutie die we zien in het denken aan de overzijde. Want bijvoorbeeld in de persmededeling van deze week werd het woord opschorten genoemd. Nu wordt het bevriezen bij meneer De Vriend. Eerst ging het over alle handelsrelaties, dan wordt dat beperkt tot defensie. Dus je ziet zelf dat er zo geschuift is bij de oppositie, maar op zich opnieuw inzichten kunnen evolueren. Maar als wij nu werkelijk op basis van spookverhalen onze economische belangen gaan schaden. Want uw vergelijking met Noord-Korea gaat natuurlijk totaal niet op, omdat niemand in de wereld daar handel mee drijft. Die heeft daar ook geen concurrentie mee. Ik zei ook, het is een hypothese natuurlijk. Maar een vergelijking moet een vergelijking zijn. Aangezien niemand in de wereld handel drijft met Noord-Korea, kunnen wij een contract ook niet verliezen aan een ander land. Ja? Dus in dat geval zou je in totaal een situatie... Dat is de vrees. Het verliezen van dat is een element natuurlijk. U verwijst naar de burgemeester van bijvoorbeeld een investering in Antwerpen, Rotterdam vanuit Saoedi-Arabië bekeken ligt enkele meters verder. En vooral, dat is toch wel essentieel, zou het één Saoedi helpen mochten wij daar nee op zeggen. Dat is het punt. Ja? Je moet geen symbolische politiek voeren. Je moet geen opgeven morele vingertje hebben. Je moet wel met resultaten boeken. Maar de vergelijking die daar straks is gemaakt over meneer Daoud, die inderdaad zo ongeveer de enige bron die permanent... Maar de man kent de situatie, zonder enige discussie. Wanneer gezegd wordt, Saoedi-Arabië is de vader van IS. Maar ik denk dat het een heel mooie vergelijking is. Want we hebben vandaag ook Syrië-strijders en die hebben ook vaders. En het is niet omdat die Syrië-strijders een vader hebben, dat we die vader mee veroordelen. Saoedi-Arabië heeft inderdaad zaad gestrooid waar zeer slechte vruchten uitgekomen zijn. Onbetwistbaar. Wat wij zeggen vandaag, en dat is een element dat we hier nog niet aangesneden hebben, dat wij moeten in de strijd tegen IS, en dat is hetgeen dat na Parijs prioriteit is geworden, meneer De Vriend. Want inderdaad, Parijs heeft heel wat ogen geopend, mag ik hopen. Dat betekent dat wij de keuze hebben gemaakt. IS is vandaag de eerste, niet de enige, de eerste tegenstander waar wij ons tegen gaan, hopelijk met meer fors, eindelijk gaan verzetten. Wel, dan moet je, volgens elke internationale waarnemer, kun je niet zonder brede coalitie zinvol IS bestrijden. En in die brede internationale coalitie, en ik vind het huiveringwekkend dat ik het moet zeggen. Ik vind het verschrikkelijk dat het zo is, maar de feiten zijn de feiten. Die internationale coalitie kan alleen maar succes hebben wanneer daar ook het Soenitische land, Saoedi-Arabië, deel van uitmaakt. Dat is de argumentatie. En ik denk dat dat een element is dat je niet uit het oog mag verliezen. Als je dat uit het oog verliezen, speel je, onbedoeld, dat zou wel zijn, maar speel je in de kaart van IS. Punt aan de lijst. Je zou kunnen zeggen natuurlijk dat Syrië ook tegen IS strijdt en daar gaan we natuurlijk ook geen zaken mee doen. Maar ik stel vast dat ze bij de NVA denken dat ze het beter weten dan de CIA als het gaat over het screenen van bepaalde Saoedische groepen, dat ze beter weten dan dus kennen, zoals Kamel Daoud. Ik nodig u uit om naar zijn laatste stuk in de New York Times te kijken, nog niet zo lang. Hij blijft bij dat standpunt en het is overduidelijk dat er steun nog altijd vanuit Saoedi-Arabië gaat. En ik weet dat u beweert dat het industriële groepen zijn, private groepen die dat doen. Maar er is geen land die zijn burgers
en zijn bedrijven sterker onder controle heeft dan Saudi-Arabië. Je mag zelfs geen muziek spelen in huis. Je mag zelfs geen mengsels in je huis hebben, want ze hebben schrik dat je daar hekserij gaat mee doen. Dat controleren ze allemaal. Ze controleren ook die groepen. En het zijn die groepen. Het zijn die groepen die het geld geven aan die terroristische het zijn worden, omdat Saudi-Arabië heeft dat sinds twee volgens opnieuw volgens Kamil Daoud heeft Saudi-Arabië dat overgenomen sinds 2013. Ja. Dus het is recent en de steun gaat eruit. En er zijn ook maar u vertelt het toch 3000 keer, er zijn ook nog iets collega, er zijn ook tussen 3000 en 6000 Saoedi's die vechten in die radicaal-islamitische groepen. In 400 België? Ja, maar het grote verschil is dat in België wij proberen te vermijden dat die 400 naar Ginter gaan. In Saudi-Arabië doen ze dat niet. Het regime laat toe dat de religieuze leiders... U vergist zich daar oproepen. Vergis me niet, u schijnt het beter te weten dan de CIA, dan kenners van de islamwereld. Het spijt me, u zegt dit allemaal om gewoon te kunnen verbloemen. En het grote verschil, mag ik nog één laatste ding zeggen. Mensenrechten zijn voor ons allemaal belangrijk. We hebben nog niet zo lang een resolutie gestemd in de commissie. Het was unaniem gestemd. Het ging over Saudi-Arabië. Daar zijn we het met elkaar over eens. Maar het grote verschil tussen Saudi-Arabië en andere landen waar mensenrechtenproblemen zijn, dat is dat zij problemen veroorzaken bij ons. Natuurlijk. Problemen, samenlevingsproblemen, polarisering tussen wij en zij versterken. Eindelijk hebt u dat begrepen. Maar ik heb dat al lang gezegd. Ja, maar in uw SPA-regering heeft dat en een veiligheidsprobleem dat ze creëren. Dat is het grote. En daarom moet dat land harder aangepakt worden dan andere landen waar mensenrechtenproblemen mee zijn. Want het is dweilen met de kraan over. Dirk van der Malen, ik neem het woord terug. Ik neem het woord terug. Het is mijn debat. We hadden het over die geplande Saoedische investering in de Antwerpse haven. Er is al op gewezen door Tim van de Put. Ja, de handelsverkeer loopt natuurlijk in twee richtingen. Zij komen naar hier, maar wij gaan ook wel eens naar Ginder natuurlijk. Die Belgische export in Saudi-Arabië, u verwees al naar de farmacie. Dat moet dus kunnen. Ja, dat moet kunnen. Dat is, wij gaan daar medicatie sturen om mensen daar te helpen. Ook buitenlanders, ook Belgen. Dus dat gaan we nu toch niet stoppen. Ik wil het even hebben op wat meneer De Vriend zegt over de wapenhandel. Het gaat eigenlijk... Dat was namelijk het vervolg. Mijn vraag, een flink stuk van die export is natuurlijk wapenhandel. Ja. En bent u er dan wel gerust in dat die niet in verkeerde handen terechtkomt? Wel, het is zo dat er zijn eigenlijk twee soorten wapenhandels naar het buitenland. Dat is één FN herstel, wat in Wallonië zit, en bij ons in Vlaanderen de dual use. Het is zo dat het een bevoegdheid is van de gewesten om dat te beoordelen. En er is een minister bevoegd om elke export eigenhandig te gaan onderzoeken en dat ook goed te keuren of tegen te houden. Dat is al sinds midden 2000 van kracht. Ik heb dat zelf ook meegemaakt toen ik adviseur van Patricia Sijsens, toenmalig minister van Economie, was. En dat werd dus echt gescreend tot en met. Dus toen de ad hoc commissie wapenhandel nog bestond... Dus ik ga ervan uit dat de gewesten hun verantwoordelijkheid in deze nemen, zowel Wallonië als Vlaanderen. En ik ga ervan uit dat die ministers hun werk doen. Ja. En als dat niet gebeurt, dan denk ik dat we eens goed moeten nadenken over hoe dat onze gewesten daarmee omgaan. En dat we terug misschien eens, en dat kan onder leiding van minister Reinders gebeuren, dat we terug eens moeten kijken hoe dat we naar een eenduidig beleid kunnen gaan rond wapenexport in ons land. Ja. En dat misschien op lange termijn weghalen bij de regio's en terug federaliseren om een eenduidig beleid te hebben over wapenhandel. Ja. Als dat een probleem zou zijn, als dat geen probleem is, mag dat gerust bij de gewesten blijven. Ja. Ik ben blij dat u erover begint, want inderdaad, afgelopen week hoorde ik minister van Buitenlandse Zaken Didier Reynders zeggen, ja, export aantrekken van investeringen, dat is een zaak van de gewesten. En we gaan even naar dat fragment kijken. Zeer eenvoudig. We zullen verder gaan met dezelfde dialoog met Saudi-Arabië zoals met andere Golfland. Op vier punten, zeer klaar en duidelijk. Eerst, een dialoog voor wat internationale conflicten. Bijvoorbeeld met de Europese Unie, met veel andere partners, vragen wij aan Saudi-Arabië om een deel van de oplossing te zijn in Syrië, in Irak, in veel andere conflicten. En het is nuttig om Iran, Saudi-Arabië, Turkije en veel andere partners rond de tafel te hebben, zoals in Venen voor het moment, om een oplossing te vinden. Dus het is zeer nuttig om zo'n dialoog te hebben. Ten tweede,
Het is ook zeer nuttig voor Belgen om een dialoog te hebben met Saudi-Arabië op het vlak van het ministerie van Buitenlandse Zaken voor de mensenrechten. We hebben een dialoog rond de doodstraf met Saudi-Arabië. En ik heb persoonlijk een dialoog gehad voor individuele geval. Bijvoorbeeld Raif Badawi, dat is het geval, over een minderjarig die nu veroordeeld is voor een doodstraf. En het is zeer belangrijk, zonder zo'n contact is onmogelijk om iets te krijgen. Het is onze taak, tweede punt, om een dialoog te hebben rond de mensenrechten. Niet alleen op Europese vlak, maar ook rechtstreeks. En ik heb nog dat gedaan met mijn collega van Saudi-Arabië voor bijvoorbeeld Raif Badawi. En ik heb contact gehad met zijn familie ook gehad. Derde punt, meneer de voorzitter, buitenlandse handel. Ik ben bereid, hè? Ik ben ter beschikking van de bevoegde overheden in dat verband. Hè. Drie voorbeelden. Eerst, prinselijke missies. De bestemmingen zijn beslist door de gewesten. En dus, in een agentschap voor buitenlandse handel, het is de taak van de gewesten om te zeggen, volgend jaar zal Indonesië zijn, enkele tijd geleden was Saudi-Arabië. Maar het is een beslissing zonder inmenging van de federale overheid. We hebben zelf geen raad, heer in de raad van bestuur van de agentschap. Ten tweede, investeringen in België. Ik ben bereid om contact te nemen met de bevoegde overheden, maar ik heb veel dingen gehoord over wat een precieze investering in een precieze haven. In de raad van bestuur van zo'n haven hebben we vertegenwoordigers van alle mogelijke democratische partijen, ook van Groen, van PvdA, van veel anderen, in de raad van bestuur, in de haven van Antwerpen. En dus, wat mij betreft, ik ben bereid om misschien een boodschap te geven, maar het is de taak van de stad Antwerp, van de haven en van het Vlaams gewest om iets te zeggen of niet. Maar ik heb geen bevoegdheid daarover. Ik wil u een vraag stellen. Beseft u niet dat de wereld veranderd is na de aanslagen in Parijs? Ik denk dat we onze kop niet meer in het zand kunnen steken. En u spreekt van continuïteit van uw beleid, maar wat heeft dat beleid al opgeleverd? Er zijn drie dingen nodig. Saudi-Arabië moet op de zwarte lijst, geen wapenhandel meer. Zweden doet dat, Duitsland doet dat. Waarom zou België dat niet kunnen doen? De handelsdeals bevriezen. En niet alle handel, collega Lachaert, niet alle handel. Maar wel die handel waarvan we niet zeker zijn dat de winst niet terechtkomt bij IS en andere moslimterroristen. En als het gaat over het droogleggen van de financiering van de moskeeën, dan hoop ik toch dat we het erover eens zijn dat we die radicalisering een halt moeten toeroepen. En ik wil u toch vragen, meneer de minister, ik weet niet of het geval is, hè, maar ik wil u toch vragen om u niet te laten afremmen door uw collega's van de N-VA, die duidelijk niet willen raken aan de belangen van het Saoedische regime, de elite, als het ware. En ik herinner mij in 1991. Toen is de Volksunie uit de regering gestapt omwille van de wapenleveringen aan Saudi-Arabië. En u spreekt altijd over de kracht van de verandering. Ik zie ze niet, die verandering. De enige verandering die ik zie, is dat de N-VA anno 2015 die wapenleveringen aan Saudi-Arabië blijft steunen. Dat is de enige verandering die ik zie. Bon, een zaak voor de gewesten en is daarmee dan de kous af? En dat wil ik jullie alle vier wel eens horen zeggen. Ja. Wel, de export vanuit ons land naar Saudi-Arabië, we spreken over een bedrag van 2 miljard euro. De wapens nemen daar toch een vrij groot aandeel in, meer dan 10%, 270 miljoen euro. Wapens vanuit ons land, vooral Wallonië, naar Saudi-Arabië. Ik denk dat het heel naïef zou zijn om te gaan veronderstellen dat de gewesten hun werk wel doen en dat ze controleren waar die wapens terechtkomen. Zo zit de wereld niet in elkaar en de feiten spreken dat ook tegen. Het gaat niet alleen over rechtstreekse handel naar Saudi-Arabië, maar er is bijvoorbeeld een wapenbedrijf in de buurt van Serrain, Wallonië, dat eerst licht gepantserde voertuigen heeft uitgevoerd naar Canada, maar uiteindelijk zijn die voertuigen wel terechtgekomen in Saudi-Arabië. In Saudi-Arabië worden die gebruikt voor het eigen militair systeem, maar die worden ook gebruikt bijvoorbeeld om een volksopstand in Bahrein neer te drukken, om daar te gaan invallen. Die worden ook gebruikt om met name al-Nusra in Syrië, mee te gaan ondersteunen. Er zijn wapens die uitgevoerd worden naar Saudi-Arabië en die terechtkomen in Syrië, al-Nusra en ook IS, meneer de Rover. En ik ga u zeggen waarom. Omdat wij geen controle hebben op wat er gebeurt in Syrië. Er is heel veel overlap tussen de verschillende rebellengroeperingen. Maar hoor ik u zeggen, tussen de gewesten kunnen dat niet, IS, controle? Dus men neemt wapens mee.
IS wordt ook versterkt mede door Europese wapens die wij, in al onze naïviteit blijkbaar, zomaar uitvoeren naar Saudi-Arabië. Maar ik ben blij met de demarche, want inderdaad kunnen de gewesten dat dan niet. Ik denk dat er twee dingen nodig zijn. Eén, ik ben blij dat we daarin overeenkomen. Herfederalisering van de wapenexport. Ik denk dat dat logisch is, een coherent beleid. Maar twee, we hebben gisteren een debat gehad in het parlement. Het is geen federale bevoegdheid. Maar ik denk wel, ik had gehoopt dat onze minister van Buitenlandse Zaken, Didier Reynders, een boodschap zou geven. Namelijk, kijk, het is niet in ons belang, het is niet in ons veiligheidsbelang wat daar gebeurt in Saudi-Arabië. Dus ik roep de gewesten op om na te denken over hun wapenexport naar Saudi-Arabië. Het voorstel van Groen is om Saudi-Arabië op een zwarte lijst te zetten. Zo'n boodschap zou een minister van Buitenlandse Zaken, die bezig is met de veiligheid, stabiliteit in de wereld, wel, hij zou zo'n boodschap kunnen geven. Hij heeft dat niet gedaan. Dat zou dan een federaal ingrijpen zijn in de gewestelijke bevoegdheid, een goed idee? Een heel goed idee en volgens mij is dat zelf mogelijk. Het is zo dat bij de defederalisering van wapenhandel afgesproken is dat er altijd nog een soort van supercontrolerecht voor wat betreft de impact op het buitenlands beleid van ons land moet opgevolgd worden door de minister van Buitenlandse Zaken als het over wapenhandel gaat. Trouwens, ik begrijp echt niet waarom deze regering en ook waarom de gewestregeringen, zowel de Waalse, de Brusselse als de Vlaamse, waarom ze gewoon de wapenwet niet toepassen. De wapenwet zegt dat er geen wapens mogen geleverd worden aan landen in oorlog. Saudi-Arabië, en Wouter heeft dat beschreven, hè, wij kunnen niet garanderen de eindbestemming. Zolang je de eindbestemming niet kunt garanderen, mag je ook niet leveren. Het lekt weg naar Syrië. Maar Saudi-Arabië is voor het ogenblik bezig in Jemen te bombarderen. Dus er mogen geen wapens meer geleverd worden. Er zijn al twee landen in Europa, Duitsland en Zweden, niet toevallig twee landen met een socialistische minister van Buitenlandse Zaken, die gezegd hebben, wij leveren vanuit Duitsland en vanuit Zweden geen wapens meer aan Saudi-Arabië. Dus ik verwacht van deze regering, een even principiële houding op dit vlak. Ik ga Peter erover laten reageren, want ja, op het moment dat die wapenhandel werd geregionaliseerd, waren we natuurlijk van die vervelende discussies met Franstaligen vanaf, die ja, even een herstel hebben. En er is zelfs nog een tijd geweest dat Vlaams Nationalistische Partij uit de regering stapte. Dat probleem was van de baan en ik hoor hier nu zeggen, maar misschien moeten we dat toch terug naar het federale niveau brengen. Ja, het zou natuurlijk een heel dom idee zijn, want het is onder meer omdat Vlaanderen een strenger wapendecreet heeft, dat er wat dat betreft, indien dat nog Belgisch zou geweest zijn, dan zouden wij natuurlijk onder druk van de PS nog altijd een zeer laks beleid ter zake voeren. Dus wij hebben daar een vooruitgang gekregen, dankzij die regionalisering. Ik hoor Zweden en Duitsland noemen, meneer Van der Waalen. Volgens mij hebben de socialisten ook iets te zeggen in Wallonië. Dus u zit heel dicht in de kamer bij uw PS-vrienden. U moet eens aanspreken over herstal in EVIN en over het uitvoerbeleid van wapens van de Waalse regering. Ongetwijfeld kan u daar nuttiger dingen doen, wat dat betreft, dan hier in de studio. Dus ik denk dat het zeer goed zou zijn dat wij in die gewesten, dat zijn democratische instellingen, die hebben parlementen. Ja, ik zou niet weten waarom wij meer en sterker zouden zijn in het Belgische parlement om daar controle op uit te oefenen. Waarom zouden onze collega's in de diverse parlementen van de deelstaten dat werk veel minder goed doen? Ik geloof dat niet. Ik denk wel degelijk dat in Vlaanderen, wat de uitvoer betreft, ja, maar u stelt niks vast. Ik stel vast dat ze alle drie die gewestregeringen tegen de wapenwetgeving, tegen hun eigen decreten in. Je levert niet als je de eindbestemmingen niet kunt garanderen en je levert niet aan landen die in oorlog zijn. Saudi-Arabië is oorlog aan het voeren in Jemen voor het moment. Maar laat even laten aanspreken. Ik zeg u dat bijvoorbeeld in Vlaanderen en binnen het decreet over de uitvoer van militair materieel, dat Saudi-Arabië bijvoorbeeld een speciale behandeling krijgt, in die zin dat daar een extra controle op gebeurt. Ja. Wij gaan opnieuw in de realiteit niet zeggen, Saudi-Arabië is een land zoals een ander. Nee, dat is niet, toch even verduidelijken, geen land zoals een ander. Maar in tegenstelling tot de oppositie bekijken wij elk dossier op zijn eigen waarde en betekenis. En wil ik er toch nog eens een keer op wijzen, het Midden-Oosten, ja, is een regio waar we natuurlijk ook heel moeilijk
zouden kunnen zeggen, we gaan ervoor zorgen dat de tegenstanders van IS niet bewapend zijn, zodanig dat IS helemaal vrij spel krijgt. Maar lijkt mij eerlijk gezegd... Duitsland en Zweden zijn nu ook niet onnozel. Een zeer onverstandige benadering. En in elk geval, want we kunnen daarover van mening verschillen, is dat niet de benadering van deze regering en ook niet van deze coalitie. Dat is om zeer goede redenen en niet omdat we zo graag wapens zouden verkopen in heel de wereld, want ik herhaal, Vlaanderen terecht is daar zeer terughoudend in en zeer streng in het toekennen van licenties. Ja. Ik onthoud dat er nog heel veel overleg nodig is op het regionale niveau, op het federale niveau. Nu, waar bedrijven zich vandaag ook zorgen over maken, is ons imago als gevolg van de terreurdreiging in ons land. Uw voorzitter bijvoorbeeld maakt zich druk over de communicatie die de afgelopen week is gevoerd, Dirk van der Malen. Ja, en ik zou zeggen terecht. Hè. En dit is geen kritiek van de oppositie om kritiek te leveren. Kijk maar gerust eens naar wat er in het buitenland over ons land gezegd wordt. Kijk eens naar wat bijvoorbeeld communicatiespecialisten zoals Jan Kallebout zeggen. Die zeggen, deze communicatie die door deze regering, de aanpak ook van die crisis, de manier waarop ze daarover gecommuniceerd heeft, is een complete ramp. In het buitenland denkt men, ik ben zelf dinsdag en woensdag naar Parijs geweest voor vergaderingen bij de OESO, elke Fransman of elke internationale ambtenaar die we daar tegenkwamen tijdens de koffiepauze, kwam ons vragen en ons... Dus dit is echt amateurisme ten top. Dat door onze... Het is onze eigen minister van Buitenlandse Zaken wordt uitgestuurd om het imago van België in het buitenland op te poetsen. En hij zegt aan Amerikaanse media, er lopen in België voor het moment 7, 10 terroristen rond die een aanslag à la Parijs willen gaan... Als je denkt dat je daarmee de publieke opinie bij ons en dat je daarmee de internationale publieke opinie kunt, zou ik zeggen, het beeld geven van dat we de zaken onder controle hebben. Meneer Van der Malen, bent u bezig aan de week van de karikatuur? Meneer Van der Malen, meneer Drover, iedereen aan tafel. Ik geef het woord eerst aan Tim van de Put, want ik hoorde inderdaad uw partijgenoot Patrick de Waal zeggen het is zwijgen hè, dat goud is en niet het spreken, want dat is pas zilver. Collega de Waal heeft dat gezegd, maar ook de communicatie van de premier de afgelopen week was in het teken van zo transparant mogelijk te communiceren naar de bevolking hoe de situatie zat. Is dat met dreigingsniveau 3, 4 en dergelijke, en welke maatregelen de regering daar tegenover stelde. Dat heeft de premier gedaan. Daar komt kritiek op. En hij heeft gisteren in... Daar komt kritiek op. Niet en op de premier. Nee, moment. Wij vragen dat de premier de communicatie in handen neemt, dat ze zijn minister maar de premier, de premier. Dat vragen wij. Wij vragen dat de premier de communicatie... Meneer Van der Malen, laten we als we een degelijk debat willen hebben, laten we naar elkaar luisteren. De premier heeft gisteren gezegd, kijk... Het is communicatie die gebeurd is in het teken van wat er op het veld gebeurt, zo transparant mogelijk. En die alle kritiek op de communicatie naar hem en naar de regering, naar de ministers, dat is eigenlijk totaal naast de kwestie. Het gaat hier over enerzijds wat er in Parijs gebeurd is en de maatregelen die wij nemen om hier aanslagen te verijdelen en hier de veiligheid voor de bewoners van Brussel, van België te garanderen. Ik vind dat een beetje opportunistisch wat er vandaag gebeurt vanuit de oppositie. Ja, de communicatie. Er is altijd wel één ding dat de oppositie gebruikt, en vooral PS, SPA, om te zeggen, kijk eens hoe slecht dat deze regering bezig is. Kijk eens hoe slecht. En die ene procent, ja, dat is zo. Die nemen jullie aan en dan zeggen jullie, kijk, jullie voeden eigenlijk mee het slechte imago van België in het buitenland. We zijn aan het afwijken van mijn initiële vraag. Ik zei, waar bedrijven zich zorgen over maken, is het imago van ons land. Bedrijven die handel willen drijven met de rest van de wereld, hè, daar zijn we al de hele tijd over bezig. Dit is toch nefast voor... Ik hoor het VBO klagen, ik hoor Unis ook klagen, ik hoor...
Zijn die ook al van de oppositie? Dit is toch niet vast? Zijn die ook al van de oppositie? Ja, ik ga jullie allemaal... Ook al van de oppositie, VB. Moment. Ja, Wouter de Vriend. Het doet mij natuurlijk een beetje denken aan het argument van de tewerkstelling in Antwerpen, waarover we het daarnet hadden. Het is begrijpelijk dat iedereen redeneert vanuit zijn eigen belang, maar ik wil toch duidelijk zeggen dat de veiligheid in ons land moet primeren. En we hebben vertrouwen in de antiterreurmaatregelen van deze regering, die genomen worden op binnenlands vlak. Ik hoor u in het parlement zeggen, mijn fractie steunt de Uiteraard. En bijvoorbeeld het vastleggen van het terreurniveau wordt ook niet politiek bepaald. Dat zijn onze specialisten Moeten bedrijven zich nu zorgen maken? Wel, zorgen maken. Ik denk dat iedereen zich wel voor een stuk zorgen moet maken, natuurlijk. Dus we moeten actie ondernemen, terreur aanpakken in het binnenland, ook in het buitenland, wat onvoldoende fundamenteel gebeurt. Maar wat betreft de communicatie, want het gaat over imago, dus dat speelt wel mee voor bedrijven. Ik denk dat die communicatie wel gestroomlijnder kan. Iedereen heeft zo wat de behoefte om uitspraken te doen. Dus ik denk dat het inderdaad goed zou zijn dat de communicatie terug in handen wordt genomen, dat er een strakke regie komt, om mensen ook niet nodeloos ongerust te maken. Het is misschien een anekdote, maar een vriend van mij, die is advocaat in Israël. We hebben af en toe contact en naar aanleiding van effectief wat er in België gebeurt. Dit nieuws bereikt ook Israël. Hij zei mij toen van, ja, jullie leven inderdaad met een terreurdreiging, maar moesten wij, omwille van de Palestijnse terreurdreiging die er dan is in onze steden, moesten wij daardoor dan onze scholen sluiten, onze crèches, metro, openbaar vervoer en dergelijke meer, waar zouden we staan? Het is een beetje een anekdotische vergelijking, ik geef het toe. Maar wat ik wil zeggen, is dat we goed moeten opletten in onze communicatie, dat we geen onnodig angstklimaat creëren, maar dat we tegelijk ook de maatregelen nemen, de antiterreurmaatregelen die nodig zijn. Dus een goed evenwicht tussen beiden en vooral een strakke, duidelijke communicatie. En op dat laatste punt, inderdaad, daarin zijn er fouten gemaakt. Maar goed, ik vind dat ook niet de essentie. De communicatie is niet de essentie. Het antiterreurbeleid is veel, veel belangrijker. Nee, de communicatie is niet de essentie, zegt u. Maar natuurlijk, buitenlandse journalisten die hier in Brussel massaal verblijven, schrijven over wat ze hier zien. Je zal natuurlijk maar een Amerikaanse investeerder zijn die de Amerikaanse kranten nu plots ter hand neemt. En dan hoor ik u wel zeggen van de communicatie is wel prima verlopen. Ja, sorry, maar die buitenlandse journalisten stellen toch wel andere dingen vast en maken er misschien soms een karikatuur van. Daar spreek ik me niet over uit, maar die Amerikaanse bedrijven, Britse bedrijven, Braziliaanse bedrijven van heel de wereld lezen natuurlijk wel die kranten. En wie wil nu nog investeren in België, Peter Drover? Wat heeft ons imago enorm geschaad? Dat is de schijnwerper die bijvoorbeeld op Molenbeek is gezet. Ja. Waar we inderdaad eindelijk een beleid gaan voeren om een beetje orde op zaken te stellen. Ik denk trouwens dat de imagoschade veel groter zou geweest zijn als er hier daadwerkelijk aanslagen hadden plaatsgevonden. Want ik ben het helemaal eens met collega De Vriend dat de veiligheid primeert. En dan moet je dus maatregelen nemen die onprettig zijn. Dat spreekt voor zich. Is er iemand die binnen dat kader van dat dreigingsniveau 4 een maatregel heeft genomen waar hij om plezier in geschept heeft? Ik denk het niet. Dus daar zijn maatregelen genomen om te vermijden dat er iets zou gebeuren in onbepaalde filières, onbepaalde contacten met IS, om die op te speuren. Het dreigingsniveau is nu, en we houden allemaal houtvast, naar 3 gezakt, ook voor wat Brussel betreft. Tot hiertoe hebben onze veiligheidsdiensten behoorlijk gescoord en hebben dus kunnen vermijden dat er in plaats van een imagoschade een gigantisch probleem zou ontstaan indien wij bijvoorbeeld ook hier een grote aanslag zouden hebben gekregen enzovoort. Maar tegen de achtergrond van wat er gebeurt heeft Frankrijk natuurlijk nogal handig gebruik gemaakt van een aantal elementen in het dossier om de eigen verantwoordelijkheid zo'n beetje weg te schuiven. En het morsige broertje gaat met alle zonde Israëls lopen. Ook de Fransen hebben vandaag ook al intussen wel erkend dat ze wat dat betreft een klein beetje de Zwarte Piet hebben doorgeschoven om zelf een beetje het eigen falen te kunnen afdekken. Maar in omstandigheden zoals we die nu kennen, daar gebeuren ongetwijfeld communicatiefouten. Maar de vraag is, als je het totaal plaatje bekijkt, ga je focussen op de mankementen die er zijn, want dat is ook een leerproces, of ga je focussen op het succes? Ja, maar hoe gaat u het rechttrekken? Ik hoor Dirk van der Malen zeggen, laat het door de premier, laat het door één partij gebeuren, die communicatie. In eerste instantie zal het rechtgetrokken worden door de feiten
De feiten die zullen aantonen dat dit inderdaad een veilig land is. De feiten die zullen aantonen dat er een daadkrachtige regering is die in crisisomstandigheden dingen doet die moeten gebeuren. Dat er een reeks maatregelen nu zijn aangekondigd, de feiten zullen aantonen dat die worden uitgevoerd. En verder moeten we... Maar dat betekent dat een imago bouw je op een realiteit. En je moet dus eerst die realiteit van een veilig, goed werkende samenleving, die moet eerst verzekerd worden om daarop dan inderdaad een imago te kunnen verbeteren. Maar ik herhaal het, men zal een aantal artikels in kranten zien verschijnen in deze periode. De vraag is eigenlijk, gaat daar aanleiding zijn om die te blijven schrijven? En dan zullen investeerders, want die gaan niet op één week tijd weg of komen, die zullen nu de zaak in het oog houden. En blijkt dat deze regering, zoals aangekondigd, de zaak in handen kan houden, ja, dan denk ik dat zal, dat die schade bijzonder zal meevallen. Ik ga het nog eens opnieuw vragen. En één kanaal om te communiceren? In plaats van verschillende? Ja. Ik denk dat de premier heeft gisteren gecommuniceerd. En ik ja, denk, maar goed, ja, de premier... Je hebt nooit één kanaal. Je hebt de regering... Minister Geens communiceert, minister Jan Bon communiceert. Je hebt nooit één kanaal in een communicatie. Maar de premier is natuurlijk degene die, hoe moet ik zeggen, het hele ding overschouwt en de eerste communicator is. Maar gaan wij een spreekverbod opleggen voor ministers of parlementsleden? Want niet voor het een of het ander. Ook uitspraken van parlementsleden kunnen verwarring zaaien, zelfs uitspraken van journalisten. Ik denk dat iedereen gewoon voor zichzelf moet uitmaken. Wanneer je iets zegt, weet je zeker dat het klopt. Overigens, de grondwet laat geen preventieve censuur toe. Meneer Van der Put. De crisiscommunicatie van de afgelopen 10 dagen is gebeurd door de premier. Ik denk dat die dat heel goed gedaan heeft. En dat we nu op een moment gekomen zijn. En wij hebben dat gisteren als suggestie gedaan aan de premier in de Kamer. Dat is dat we nu op een moment zijn dat de regering beleid moet doen. En dat de operationele maatregelen die aangekondigd zijn, het implementeren daarvan, dat bij de respectievelijke administraties zit. Ja? Dat is geen minister die gaat bepalen waar dat mensen van het leger in Brussel of ergens anders ter landen moeten staan. Dat is de administratie. En laat ons voor het implementeren van die acties op het terrein, laat ons daarvoor een aparte ambtenaar, communicator aanduiden, los van het politieke zodanig dat hij op een objectieve manier kan zeggen, kijk, hier zijn we en hier zijn we. Dus een expert. Een expert naast de premier die de politieke lijn en de beleidslijn bepaalt en communiceert en die ook terug, wat u zegt, aan het imago van ons land gaat werken. Want we hebben een deukje gekregen. Hè. Het is geen bloeds in onze wagen die maakt dat die een heel jaar in de garage moet staan voor herstelling. Hè. We hebben een deukje gekregen qua imago. Maar dat deukje is te herstellen. En met een goede communicatie vanuit beleid, vanuit onze premier, denk ik dat dat makkelijk herstelbaar is. Een communicatie-expert, dat is wat uw voorzitter, John Crombie, ook vraagt. En daar wordt dus blijkbaar aan tegemoet gekomen. We hebben dat gisteren gedaan, Open VLD en SPA daar dezelfde mening over hebben. Ja. Ik stel vast dat de N-VA zich blijft verzetten, omdat ze wel graag hebben... Ik hoor de N-VA ook zeggen, laten we eerst op het terrein de zaken klaarstellen. En dan zien we wel wat we kunnen communiceren. Daar zijn we het mee eens, maar ik zou zeggen, de oppositie heeft zich in de voorbije 14 dagen veel professioneler gedragen dan de meerderheid. Ze zou daar een voorbeeld aan nemen. En zoals Patrick de Waal zei, het Vlaamse spreekwoord is duidelijk, hè. Spreken is zilver en zwijgen is goud. Maar communicatie naar de burger, vooraleer je in deze gevoelige momenten iets zegt, en er zijn fouten gemaakt. De burger heeft ook recht op informatie. Je kan ook, als je zwijgt, moet je ook... Je moet op het goede moment zwijgen, maar ook op het goede moment spreken. Want de burgers verwachten in die omstandigheden wel degelijk informatie. Er zijn geen juiste informaties verspreid. Ook het recht op informatie is voorzien in het Europees Verdrag voor de Rechten van de Mens. Walter de Vriend, u wil het woord. Ja, wel, laat dat laatste inderdaad een argument zijn. Mensen willen ook gerustgesteld worden, natuurlijk. Hè. In dit klimaat van onveiligheid. Mensen willen zekerheid, ze willen vertrouwen voelen. En communicatie moet gestroomlijnen, maar ik zou toch wel eens suggereren om als politici die verantwoordelijkheid niet te ontlopen, om zelf in de frontlinie te gaan staan en zelf ook die communicatie in handen te nemen. Dus het voorstel van een expert, we kunnen daarover hebben. Maar ik denk dat het belangrijk is in deze tijden dat mensen ook politici zien. Mensen die zij zelf hebben verkozen om hun taak op te nemen, die zelf de communicatie doen, het beleid uitstippen en het beleid verdedigen. En twee,
Tim, je spreekt over maatregelen binnen de regering enzovoort. Maar probeer toch draagvlak te creëren over de partijgrenzen heen en ook tussen meerderheid en oppositie heen. Dus ik denk dat het een goede beslissing is geweest om een kamercommissie op te richten in zaken terrorisme. Waar meerderheid en oppositie samen zit. Wij leveren de ondervoorzitter van die commissie. Ik denk dat dat goed is, dat ook oppositiepartijen daarin hun rol kunnen spelen. Omdat, als we spreken over veiligheid en terreur, dan heeft onze samenleving baat bij een zo groot mogelijk draagvlak. Dit mag geen partijpolitiek spelletje worden tussen meerderheid en oppositie. Maar laat die oppositie, laat brede lagen in de samenleving daar ook aan bod komen. Om veel input te geven en veel inspiratie mee te geven aan de regering, aan de administratie, die dan verder het beleid moet uittekenen. In deze dagen is er ook verbondenheid nodig, denk ik, in onze samenleving. Ja, ik hoor een oproep naar verbondenheid. Zij leveren de ondervoorzitter. Koen Metsu van uw partij levert de voorzitter. Koen heeft gisteren, denk ik, diezelfde bewoordingen gebruikt. Hij heeft daar de zeer goede toon gezet van verbondenheid en mensen ook veiligheid garanderen. Meteen na de plenaire zitting gisteren in de Kamer is de commissie opgestart. Ik was daarbij aanwezig. Ik maak daar als plaatsvervangend lid deel van uit. De werkzaamheden zijn besproken, dus de koe wordt bij de horens gevat. En ik denk dat dat ook een signaal is naar de burger en imago-gewijs, denk ik, naar het buitenland, dat wij de zaken niet op de lange baan schuiven. Dinsdag komt die commissie reeds opnieuw samen, dan zullen de eerste voorstellen al bekeken worden. En inderdaad, dus wij hebben het voorzitterschap. Een lid van Groen is ondervoorzitter en iemand van MR is de tweede ondervoorzitter. Ook SPA en PS, mevrouw Onklings bijvoorbeeld, zit daar voor de PS in die commissie. Dus ik denk dat dat zeer partijoverspannend is en dat dat het soort maatregelen is dat moet genomen worden en dat de taal die Koen Metsu gisteren gebruikte in de plenaire zitting, net zoals andere collega's trouwens, dat dat de taal is die we op dit ogenblik daarover moeten spreken. Ja, ik heb nog één vraagje om af te sluiten, maar graag heel kort, alle vier. Want ik wil nog eens terugkeren naar de golf. We hadden het daarnet over Saoedi-Arabië. Ik wil nog even stilstaan bij Qatar. Een land waarop eigenlijk ook wel vergelijkbare kritiek wordt geleverd. Denk aan de stadions die worden gebouwd en de slavernij die daarmee zou gepaard gaan. Het is nog ver af, ik weet het. Maar in 2022 vindt daar het WK voetbal plaats. Stel, dat weten we ook nog niet natuurlijk, maar stel dat de Rode Duivels naar dat WK kunnen gaan. Moeten ze gaan of moeten we het boycotten, Wouter de Vriend? Nee, we moeten gaan. Maar oorspronkelijk was het wel geen goed idee om dit in Qatar te organiseren. Ze moeten gaan. Dirk van der Malen? We moeten gaan, tenzij dat in 2020... Ook in de wetenschap dat die stadions worden gebouwd door slaven, zeg maar? Maar daar moet nu op gereageerd worden. Daar moet nu dus op gereageerd de ILO worden. Is daar naartoe gegaan en daar moeten maatregelen tegen genomen worden. Ja. Maar als in 2022 als ze zich plaatsen, de toestand heel slecht is, vergelijkbaar met wat met Saoedi-Arabië, als blijkt dat Qatar dit doet, dan vind ik dan dat de ganse internationale gemeenschap daarop reageren. Ja. Tim van de Put, gaan of niet gaan? Ja, zeker gaan. Maar weet je wat meneer Van der Malen ook zegt, we moeten vandaag toezien dat alles daar correct gebeurt. En als er in de loop der tijd toch blijkt dat dat niet verbetert of dat toch iets grondig mis is gelopen, ik denk dat er dan niet enkel vanuit België, maar ook vanuit Europa, of dat er een internationale boycott tegen die organisatie zal komen. Ja, ja, Peter Drover, u bent wellicht een columinaar van de Rode Duivels, maar toch dezelfde vraag voor u, gaan of niet gaan dan? Maar wij zijn wel consequent. Wij willen voor de sport niet minder streng zijn dan voor het bedrijfsleven, want ik zie aan de overzijde dat ze dus wel in het bedrijfsleven zeer streng zijn, maar als het over sport gaat, dan moeten we naar Qatar gaan. Wij zeggen, bekijk de situatie wanneer hij zich voordoet, geval per geval, en wees consequent. Geen zwart-wit verhaal van we boycotten alles waar ons Wisters vingertje. Maar dat punt heeft u in het begin van het gesprek ook gemaakt. Heren, bedankt voor dit gesprek. Peter Drover van NVA, Tim van de Put van OpenVLD, Dirk van der Malen van SPA, Wouter de Vriend van Groen. Bedankt om bij ons te zijn en uw kijker bedankt om op ons af te stemmen.